Joen en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En uw gast van Joen is Albert de Hoop. En hij is burgemeester van het Ameland. Ameland is een mooi eiland. Maar om er te komen valt net aan. Elke tredde veerboot vertrekt te let. Al het baggerwerk ten spiet. Burgemeester Albert de Hoop maakt het hem de grutte zwaar genoeg. De tichtslippende vargeul kost het geld. Hoe moet de Amelander politiek dit aanpakken? De onderlinge verdeeldheid is al zo grut. Welkom Albert de Hoop. Ja, het wordt al zo lang. Komt het ooit wel voor elkaar, deze problematiek? Als het aan mij ligt wel, want we gaan door totdat het opgelost is. Maar hoe dan? Door voortdurend aandacht erop te richten en uiteindelijk te focussen op waar het echte probleem ligt. En het echte probleem ligt bij de minister. Die moet het oplossen? Die moet het oplossen. Waarom moet de minister het oplossen eigenlijk? Nou, dat is heel simpel. In Nederland zijn de Rijkswegen, die zijn in onderhoud en beheer bij Rijkswaterstaat. En die worden aangevoerd door de minister of door de staatssecretaris. Ja. Dus deze Rijksweg, dat is een vaarweg, die valt daar ook onder. Maar dat is het dus eigenlijk net. Want het probleem is tussen Haas en Schielge, dan praten we over een hoofdvaarweg. Dat is half het Ameland net. Nee, dat heeft te maken met een verdeling die er gemaakt is in rond 2005, toen de PKB Waddenzee werd vastgesteld. Planologische kernbeslissing toen nog. Ja, en daar is toen het westelijk deel van het Wad, daar zijn de Geulen naar Terschelling en Vlieland, maar ook naar Texel. Dat gebied, die hebben meer economische status gekregen dan op het oostelijk deel van het Wad. Hoofdvaarwegen worden en je net. Ja. Maar heb je het dan net goed in de lobby daarvoor? Hoe zit het? Ja, dat zou ik aan mijn voorgangers moeten vragen. Maar in die tijd is daar inderdaad wel flink op gelobbyd. En de houding was ook van iedereen eigenlijk, ook wel van de eilanders. Dat is dat wij leven in een geweldig natuurgebied, de Waddenzee. Toen was het nog geen werelderfgoed, maar dat kwam even een paar jaar later. En dat natuurgebied, dat wil je zo mooi mogelijk houden. Dat is ook het probleem niet. Alleen het probleem is wel dat daar in dat natuurgebied wonen gewoon Nederlanders in openbaar Nederland. En in het geval van Ameland 3656 mensen. En die mensen die hebben recht op een normale toegankelijkheid van hun huis. Ja, want dat ziet bot onder druk op dit stuit. Hè? Ja. Hier op het boten, die kennen al net op het iets varren. De geul die slipt dicht. Mijn zoon, mijn grind. Het probleem is heel tijd grutter. Ja, dat laatste met grind, dat klopt niet hoor. Dat heeft ooit eens in de pers gestaan. Ik weet niet wie het bedacht heeft, maar er spoelt geen grind op het Wad. Maar wel zand. Ja. En het oostelijk deel van het Wad, dat verzandt momenteel sneller dan het westelijk deel van het Wad. En dat zijn morfologische omstandigheden, zo noemen ze dat. Daar hebben deskundigen ook naar laten kijken, meerdere malen. En het oostelijk deel van het Wad, daar komt in wezen de wadbodem omhoog. In plaats van dat die omlaag gaat. Ja, net alleen vervelend voor al die eilanden zelf, die 2600. Maar al die toeristen die daar te let komen, dat kost het Jim Yield heel veel uitrekken. Hè? Ja, nou ja, dat is. Kijk, we hebben 600.000 toeristen. En u moet zich voorstellen dat als er een gezin uit Duitsland komt die al uren onderweg is met kleine kindertjes. En die komen bij de veerboot en die staan daar dan nog een keer te wachten in de brandende zon. En dan kom je te laat in je hotel of in je huisje aan. Nou, daar wordt niemand blij van. Mm-hmm. En dan kun je bij een toerist nog zeggen, dat is in het verleden ook vaak gebeurd, van nou ja, die mensen komen voor hun plezier naar Ameland. Maar iemand die daar woont en leeft, en of een kind die naar het voortgezet onderwijs moet aan de Wal, of naar het ziekenhuis moet, of een baan heeft. Er zijn natuurlijk ook nog een heleboel forensen die dagelijks op en neer gaan naar de Wal en van de Wal naar het eiland overigens, om te werken. Ja, als je elke dag te laat op je werk komt en ook nog op wisselende tijden, dan is er geen werkgever die dat leuk vindt. Kennelijk is het dus net mogelijk om dat economisch belang om te tonen. Nou, dat is wel mogelijk. Alleen wij zitten ontzettend in de klem tussen, en als het over ministeries gaat, tussen twee ministeries, EZ en INM, vroeger INM, nu heet het MNI geloof ik. Ja, zit onderuit, ja. Maar we zitten in de klem tussen enerzijds de natuurwetgeving en de PKB en alles wat er afgesproken is. En anderzijds gewoon de economische afspraken dat een vaarweg gewoon onderhouden moet worden. Ja. De A1 wordt ook onderhouden. Ja, dan kom je dus voortdurend bij de oplossing. Je ziet jou voorstellen. Je zegt van ik zet klem. Dat het maar een natuur te krijgen en de wetjouwing. En het economische belang wat jou voorstiert. Ja. Wat zou op middellange termijn een oplossing wezen kunnen? Ja, ik noem dat al jaren de win-win-win oplossing. Namelijk er zijn oplossingen te bedenken waarin de vaargeul korter is, minder gebaggerd hoeft te worden, minder natuurverstoring plaatsvindt en ook het schip nog minder olie verstookt.
En dat houdt in dat je niet, zoals al die jaren gezegd is, met de natuur meegevaren moet worden. Want, de geul volg je eigenlijk? Ja, de meanderende geul hebben ze dan over. Dat is als een riviertje die dus kronkelend door het landschap gaat, maar die alsmaar trager wordt. En alsmaar langer. Maar in wezen zou je gewoon een kunstmatige geul moeten aanleggen. Dat is tegennatuurlijk. Die moet je ook open houden, maar dat moet de huidige geul ook gebeuren. Maar die kun je wel zodanig aanleggen dat die zo kort mogelijk is. En zo kort mogelijk betekent zo min mogelijk baggeren, zo minder mogelijk baggerspecie, zo min mogelijk oliestook. En de natuur daaromheen, die wordt dan zo min mogelijk verstoord. Ja. En alleen zo denken we op dit moment niet in Nederland. Nee. Want de maatregels die het nou binnen, hè, dat zijn eigenlijk wat plakmaatregels, dus neetmaatregels. Dus de knippen eruit halen, het dienstregeling ompassen, dat soort er is zaken. een onderzoek in het zogenaamde open planproces, waar ik zelf ook onderdeel van uitmaak. En daar kwam uit dat 1 bocht afgesneden kon worden. Ja, daar studeert men nu al 2 jaar op, omdat het nodig is om de zogenaamde natuurwetgeving toestemming te krijgen, dus de vergunningen te krijgen. Dat moet allemaal in het Waddengebied. En nu 2 jaar verder is de natuur zelf alweer zodanig veranderd dat je het onderzoek eigenlijk wel weer overnieuw kan gaan doen. Ja. Je ziet er maar het wantijgen, dat is het probleem daar bij Ameland. Hè? Ja, wantijgen, dat zijn dus plekken waar het water omhoog gaat en weer omlaag gaat. Ja. En op het moment dat het water stilstaat, dan heb je de meeste sediment, dus het meeste zand wat naar beneden dwarrelt. En dat heb je nou net in de geul. Ja. Anders vraag ik van, Maartje ziet in jouw bestuurlijke periode nog maar dat er een oplossing komt. Die bestuurlijke periode is haast ouder. Per juli verliet je het eiland. Wat voor eiland liet je achter eigenlijk, bestuurlijk zo? Want we hebben natuurlijk al in de kranten lezen kennen dat het college is vallen, het rommelt al heel lang bestuurlijk zo behoorlijk op Ameland. Ja, heel lang, dat kan ik niet omschrijven. Ik heb 11 jaar lang hetzelfde college geleid. Dus dat is heel lang. Voor een Waddeneiland zeker. Alleen sinds verleden jaar rommelt het, dat klopt. En dat heeft allerlei oorzaken, politieke oorzaken. Het past een burgemeester niet om politieke uitspraken te doen, dus die ga ik ook niet doen. Nee. Maar je hebt wel leiding van die club, hè? Nou, ik geef leiding... Als voorzitter van de regering? Ja, als voorzitter van de raad. Maar dat is een onafhankelijk voorzitter. En ik heb ik geef geen leiding aan de politieke richtingen. Maar is het probleem op een eiland, en dan Ameland nou in het bijzonder, dat mensen, Lietse Meerskip, kennen elkaar goed, onthouden alles wat er in het verleden gebeurd is. Heb je daar maar te krijgen? Ja, daar hebben alle eilanden mee te maken. En Ameland ook. En dat is ook wel een mooie eigenschap. Want de lijnen zijn kort op het eiland. Men kent elkaar allemaal. En er gebeuren nog dingen op Ameland die elders in Nederland lang vergeten zijn. Hè? Vooral als het over burenhulp gaat en dergelijke. Maar er zit ook een nadeel aan. Dat is mensen stemmen op mensen, niet op programma's. Ze kennen elkaar allemaal en het is ook allemaal gerelateerd. Het is allemaal familie. De Maaiers Bargemaster dus een verbinder wezen. Ja. Ben je ook die verbinder genoeg Westhouden hier? Ik heb mijn best gedaan. Alleen ik heb wel eens daar waar mensen daar wel eens wat van zeiden, wel eens gezegd van om mensen te kunnen verbinden heb je er minimaal 2 nodig. Dus je kunt heel erg je best doen, maar als iemand niet verbonden wil worden, dan verbind je hem ook niet. Wie dat eigenlijk een beetje de analyse die je maakt, Matteno? Nou, ik moet zeggen, ik ervaar ook door mijn persoonlijke omstandigheden momenteel heel veel warmte op het eiland. En er zijn heel veel mensen waar uitstekende verhoudingen mee zijn en waar dat ook heel goed mee gaat. Natuurlijk, er is politiek, er is Oost en West, er zijn verschillende partijen met verschillende belangen. En voor de ene doe je het goed en voor de andere doe je het minder. En dat is het lastige van het tegenwoordige burgemeesterschap. Je bent onafhankelijk, je staat boven de partijen, maar je bent tegelijkertijd ook bijna weer overal van. Er is wel een samenwerking van eigenlijk zo'n Rierslet op Ameland in dit geval dan, en net lang als 8 hier functioneren. Maat. Ja, de Teuben van Ameland 82. Ja, ik heb het gehoord. Ja, dat is een hele mooie uitspraak. Ik ben zelf ook raadslid geweest in het verleden, dus ik weet, in Skarsteland, ik weet ervan. Alleen, je vindt maar eens goede mensen. Vind maar eens mensen die dat willen doen. Beperkt, hè? Ja, en dat is denk ik in heel Nederland zo. Dat zou op de eilanden is dat niet minder. Nee, sterker nog, misschien wel. Ja. Want jou zelfs, tolvier hij het volhouden op de Ameland, als die terminologie gebruiken mooi. Daarmee ben je heel lang zittend, hè? Zeker van de Waterland. Ja. Sinds 75 jaar lang zittende burgemeester op Ameland in elk geval. En dat is echt heel lang. Dat is geen prestatie op zich. Ik heb dat met heel veel plezier, samen met mijn vrouw, heel veel plezier gedaan. Ook omdat ik hou van kleine gemeenschappen die overzichtelijk zijn en waar nog normen gelden waar je wat mee kunt. Dus het is niet te afstandelijk. Maar tegelijkertijd komt ook aan alles een keer een eind. Ja. Heb je al een plan om eventueel als waarnemer misschien nog wat te doen? Of is dat nog te betieven? Ik heb geen plannen.
Nee, je bent 60, wil je dit hier, je verliet het eiland, je kent het wijnblauw natuurlijk, want je ziet het niet in de dienstwending. Maar politiek besturen, is dat achter de rug voor Albert de Hoop? Ik heb nog geen plan. Ik zou het niet weten. Nee. Nou, wacht je dat al hoe dat komt. Let we eens even zien hoe dus cartoonist Gerko van Beek zucht naar Albert de Hoop en een vargeul problematiek. Wagenborg vragen of die boot gemaakt kan worden. Dan heb je die geul ik met nee, een boot van 6 kilometer. Dan ben je er. Ja, dan ben je er ook. En we hebben om. De Hoop, dicht dank voor je komst. Graag gedaan. Bureau. Ja. En we willen zelf graag dat ik al ben je net met Burgemeester dat je wel beschikbaar bent voor het Politbureau. Nou, altijd. Oké, dank u wel. Dan zag je deze aflevering van het Politbureau. Het politieke programma van Omroep Friesland ieder Nijweken. Mandy op dezelfde tijd gewoon weer. Bedankt voor het zien. Nog een hele mooie jongen.